Voor liefhebbers van reggae-muziek is 1981 een tige somber jaar. Bob Marley, de koning van de ultra-relaxte muziek, verstiet om kanker. In dit jaar oerlibbert Paus Johannes Paulus II een oorslag op zijn leven. A young, dark-skinned man fired several shots at him. En besjongt André Hazes zijn levensperikels in een knaller van een hit. Een beetje verliefd. In de simmer van datzelfde jaar komen Henk Kuiper en Akkie van der Veer in actie tegen kernenergie. Om 2,7% van de energierekken naar de kerncentrale in Dodewaard gaat, betellen ze dat pad net. Ze weigeren je atoomstroom en willen uiteindelijk als wanbeteller afsluiten. Henk is 2 jaar verliend verstoren. Uit nijteens on haar man vertelt Akkie haar een verhaal. Atomen van nee, staat er ook op. In het begin werd een echt Henk zijn uitzoeking dat hij net mij betellen wil aan atoomstroom. En dan vooral omdat hij erin ziet dat us ben en ik een oorzien ben geen toekomst krijgen zo op die manier. Hij werd er heel benauwd voor. Voor de keermens. Ja. En voor kernbommen en alles, hè. En hij wordt er in elk geval net aan meedoen. En hij heeft het gevoel dat hij daar van betellen, dat hij er dan daarbij droeg. En dat wil hij net. En ik ben hem daarin volgen. Akkie en Henk binnen net de enigsten. In heel Nederland is groot verzet tegen kernenergie en kernwapens. In 1981 zit het volk manmachtig op de barricades. Meer dan 1 miljoen mensen komen in Amsterdam geer om te protesteren tegen de cruiseraketten. De Frieske atoomstroomweigeraars hebben, tegemoet met haar advocaat, een gesprek met deputaire Jan Spiekhout. De provincie is eigenaar van het energiebedrijf PIB. Henk en Akkie stellen voor om een tijdelijk fonds op te richten, werd ze dan het pad van 2,7% in zwart te kennen. Bij dat geldt zou het PIB dan uiteindelijk het contract met Dodewaard afkeerpje kennen. Spiekhout wil niets van een apart fonds weten. Hij verwijt eisers, dat binnen dus Henk en Akkie, naïviteit en meent dat hun weigering tot deelbetaling slechts tot anarchie kan leiden. Kernenergie betekent een grote vooruitgang voor de mensheid en de risico's van het gebruik ervan zijn naar zijn mening alleszins aanvaardbaar. Het gesprek biedt derhalve geen enkele opening. En toen zei hij, als je binnen stenen er al in ging, als je nou 100 meistanders in en dan werd nog een oorzaak. En toen zei Henk en ik, Schillenkoor en ons hebben zien dat we die 100 meistanders krijgen kunnen. Nou, we praten over september, ze in 1 augustus 81 afsluiten. En ja, dit is eigenlijk de motorwudden om terug te gaan voor Henk en Akkie. Dus wij rekken het bellen en vrienden, familie, kunde, wildvrienden. Elke een het werd we van toch, nou, daar is wel wat voor, die hebben we opbellen. En uiteindelijk sluiten die mensen haar bij ons aan. Wie je mijstander van het geheel? Dat had doel voor mij en mijn vrouw trouwens nog net zo bot spieden, dat kwam echt letter. Ik had vanzelfs een protte praat met Henk en Akkie. En op een bepaald stuit woensdag meistanders hadden. En toen hadden wij wel zijn wij stiepje hem. Maar dat kwam eigenlijk pas later. Is dat? Staat er december 21? Nee, 81. Kernenergie? Nee, bedankt, staat er voorop. Oh ja, shit, er staan alle namen in van mensen die toe meedien hebben. En je hebt echt nog een soort kelder, toch? Atoomkelder. Ja, nou ja, nee, dat is net echt. Het had wel hele dikke moorden, maar het is net echt een een atoomkelder of zo. Dat is gewoon, het zit onder de heerzolder. En zoest, als die door goed barricadeert, dan zoest hij misschien een skofkoolij over leven kunnen. Eventueel, zei Henk dan, zo'n we hier matrassen, daar lees ik in best aan sliepen koest. En die heb ik altijd
is nou nog zo. Altijd een varie wetter. Ja, ze weer die kachel. Daar koest wetter op warmheidje. En weer een gasfles. Nou, best op eten zeer koest. En het kost natuurlijk geen stofzuigerbroeken. En we doen nog van die Chinese motjes, hoe de vleer wist wel, dat we doen in de mode. Heel gezellig, maar hartstikke stoffig. Dus als de band dan een beetje sprongen of ze een beetje wilddieren, dan stouwde het stof weer door de kamer. En dat beziek is dan maar vegen een blikje, tuugblikje wat op te vijgen. Die kachel, dat weer heel smarrig. Dus het weer eigenlijk wel heel smarrig toen. Carrière maken. De actie van Akkie en Henk runt uit op een hele volksbeweging. Het al huishoudens dat ek de 2,7% aan atoomstroom wegen te betalen, rint op naar 700. Akkie en Henk wordt uiteindelijk naar 3 maanden zonder stroom weer aansluiten. Om het voels permanent te meiden stappen Akkie en Henk naar de rechter. Onder grote publieke belangstelling zit het de zaak bij het gerechtshof. Voor het eerst in Nederland is er een zaak over deze juridische vragen. Om de rechters zou volle uitziekje matten, duurt het 2 jaar voordat er een uitspraak komt. Alle bezwieren van de atoomstroomwegeraars worden uiteindelijk afgewezen. Weet je nog goed de reactie weer van Akkie en Henk? Volgens mij had het tijd een grote rol spelen. Want we praten over 84 en toen gingen we een hele protte hoorn. Natuurlijk weer een teleurstelling. Maar ik kan me eigenlijk net herinneren dat Henk weer een beetje van zijn vechtlust kwijt, om het zo maar eens te zeggen. Maar het kwam erop del dat we dus zeiden van, dat moeten we dan samen accepteren. En dat weer dus echt het eind van het fonds. Weet je al wat er met het yield precies gebeurde? Nee, dat is net als mij allemaal waarom komen naar het PIB. Het weer een fonds van het PIB. Hè. Achteraf denk ik van, we waren wel wat in de criminele hoeken treunen. Daar had ik wel last van hoor. Maar wat voor wie is er dan? Nou ja, ik weet van een vriendin van mij, die haar man weer bij de luchtmacht, bij de Vleerveld werken daar. En die zei dat wij op een zwarte list stonden. En ik had toen echt wel het idee hoor dat wij luisteren waren bij de telefoon. BVD of zo. Ja, meesten die zeggen dan, dat is die vast verbeelden, maar ik geloof het niet. Ik jerde elke keer, als het telefoneerde, een soort met klik naar een skofje, naar een paar minuten, zeg maar zeggen. Nou, ik had het idee dat het zou weer. We waren jong en we konden dat ik heel goed aan. En zo, het 10 jaar later ging dat misschien niet in. Nee. Ging het oors dienen, denk ik. Ik kies in eigen ik net sluiten voor het feit dat in de medische wereld worden mensen echt bestraald en worden ze echt behandelen met radioactieve stoffen. Daar komt ik afval van. En dus als het nou helemaal consequent is, dan moest dat ik afwijzen en dat wees ik net al.